Niet één spat roest. Ja, maar punt gaaf heb ik toch wel een iets oor beeld bij qua auto. Nee, punt gaaf, dat is dan. Punt gaaf is dit. Oké. En mooi is natuurlijk het interieur. Dit is mijn wereld, ja. Een wereld van oude auto's. Een oude vrachtwagen waar ik nog steeds met riet. En zand en grind, er lijkt nog niet zoveel omdat het winter geweest is. Maar binnenkort komt er weer wat zand, wat speelzand en wat zwarte grond te leggen. En dat vind ik dan wat uit. En ondertussen pielen je wat met auto's. En ik heb een hobby. En dat is nog zo wat een straatworden, antieke auto's. 1945er Ford. 1950 Ford, legendarische motoren. Wat heb je op zolder? Dat ben Borgward Isabella. Kunnen we die eens zien? Dat is, ik hoop dat ze de trap op komen kunnen, want het is wat vol. Nou, hier staan sloop Borgwarts. Wat verdorie niet. Die halen wat uit. Ja, we bedenken wat. Ja, dat voor 3 minuten. Ik ben al 10 minuten aan het lopen. Oh, ik zie ook een luidspreker. Nou, zo vind ik nog helemaal. Kijk. Nou, dan heb ik hier nog wat Borgwarts Isabella. Borgwats Isabel. Ja, een legendarisch automerk Oké. uit de 50er jaren en begin 60er jaren. Onverslaanbare auto. Maar nu laat ik je nog een Borgward zien, ook zeldzaam. Dat is een stationcar, die staat hier beneden. Flikker niet met die camera bij die trapdel. Maar wat maak je met al die oude auto's? Ja. Kijk, ik had vroeger Porsche... Abba! Ik verzamelde vroeger Porsche-zegels. Ja. Maar toen stond ik op een winderige hoek. En toen deed ik het boek open en ben al mijn Porsche-zegels weggewaaid. Ik denk ik met wat zwaarders hebben. Ja, En omdat ik auto's natuurlijk een prachtuitvinding vind. Dus toen is het met auto's wat begonnen. En die auto's uit de tijd van de 50 en de 60er jaren, een beetje de 40er jaren, die Amerikaan met die spijltjes in het vooruit, ben natuurlijk legendarisch. Dat is gewoon geweldig. En dat was een prachtige tijd. De arbeider begon wat te verdienen, werd nou afgebroken, maar die verdiende wat. Dan kon hij een autootje kopen, een klein Opel Kadetje, een NSU Prinske. En zo ging dat wat beter. En zo, die tijd, nou en dat vind ik mooi. Hier staat nog een puntgave Mercedes diesel van 1956 of 57. Ik weet net, kijk wat je verstaan om de punt gaaf. Puntgave is Maar gaver, moest horen. Moest hier maar eens komen en voelen. Niet één spat roest. Ja, maar punt gaaf heb ik toch wel een iets oor beeld bij qua auto. Nee, puntgave, dat is dan. Puntgave is dit. Oké. En mooi is natuurlijk het interieur. Maar wij zijn mensen, wij houden meer van puntgaves. Zie, een stofkop, dit of dat, of een roestplekje. Wat dan. Maar dit is echt puntgave. Dus een gave carrosserie. Juist. Maar ja, Ja. het leven is net een clochetrol. Je scheurt, die is zo dik, ja? Ja. Dan scheur je er elke keer een veldje af. Dan wordt hij wat dun. Ja. Bij mij de clochetrol nog zo. Ben hard bij het kartonsje. Dus moet maar een baas zoeken of wat dan ook maar, snapt? Ja, maar wat wil je daar nou eigenlijk maar zeggen? Dat heb ik te weinig tijd. Ja, precies. Hè? En geld, dat is ook, want dan kon je het wegbrengen. Ik heb een telegram verstuurd naar mijn vader. Waar blijft geld? Ik kreeg een telegram terug. Geld blijft hier. Juist. Maar dat wie een grap. Ja, natuurlijk. Die lang dood. Ja, dat heb ik. Oké. En je wijn hier, Rick? Ja. Ja. Mooi we dat ook even zien. Nou ja, dat is maar klein behuisd natuurlijk. En dit is er altijd vreselijk heet. Ik weet niet of je dat ook wil kennen, want ik stook nog hout. Ja. En dat stook ik op volle kracht altijd. Oh. Nou, hier riet ik met een Oké. poerbeste Volvo. Waar gaan we nou heen? Nou, we gaan, dat wist zien waar ik woon niet. Ja, graag. Nou, kom maar met dan. Oké. Nou, dit is mijn bedrijfsauto. Ja. En, maar dat is wel wat een dure jongen, want dat is nog benzine. En wist ook horen hoe een echte motor loopt van jacht? Graag. Nou, Chico in die auto. Hup. Helemaal in stijl, dat ding.
Steenkoud, hè? Moest horen, met dat uitlaatje. Is dat niet mooi? Machtig. Dan wil je toch een totaal 100% recyclebare auto, hè? Dat is alleen maar ijzer. Er zit een paar meter elektrisch draad aan, maar alles ijzer. Ze moesten ze weer maken in plaats van die plastic rotzooi. Ik doe nou het raam maar weer dicht. Want de kachel is op sterven na dood. Maar dan voelt het wel niet hoe lekker als het hier nog is. Heerlijk. En wanneer je hier dan weinig? Ja. Ik heb vroeger wel een vriendin gehad. Maar ja, dat is ook weer wat anders aflopen dan dat ik dacht had. Maar ja, goed. Zie je, nu is je de hele dag tevreden. Maar je hebt geen gas dus? Nee, dat wil ik niet. Ik heb alleen stroom. En als je dat te duur wordt, koop ik een ouderwetse dieselmotor met een generator en 4 vrachtwagenaccu's en een dingetje, een omvormer ertussen en dan heb ik ook stroom. En dan heb ik helemaal met niemand meer wat nodig. Nou, een riolering misschien of zo. Of, Ja, eigen beerput hier. Oh, Eigen, oké. jazeker. En dat zeggen die Engelsen zo mooi niet. Less is more. Minder is meer. Nou, daar ben ik een heilig voorstander van. Wat gezond eten, dat soort dingen, daar hou ik wel van. Maar Nee. minder is meer, maar je hebt ook 24 auto's in je score staan. Ja, maar recyclebare auto's van 100% staal. Die auto waar jij in rijdt, dat is van 99 elektronica en plastic. Dus als je die naar de bliksem helpen moet, in de shredder, komt er alleen maar plastic uit. Nou, waar zitten de oceaan en de wereld vol met? Plastic. Maar staal kan je recyclen. Straks die accu's van al die elektrische auto's, waar moeten we daar met heen? Dus de mensen kijken niet verder dan hun neus lang is. Dus die rotzooi hoef ik niet. Die Chevrolet is voor 100% recyclebaar. Er zit 4 banden onder. Nou, die kunnen ze tegenwoordig al recyclen. Nou, dat is toch poel best, of niet? Dus spaar je het milieu riet verjaagd. Ja. Uit 1960. Ja, Ja, Amerikaan. juist. En dan doe je ook nog wat aan de economie.